Beschikt jouw bedrijfsruimte met een kantoorfunctie al over een energielabel C? Dat is verplicht per 1 januari 2023. In deze video vertel ik je hier meer over. Allereerst, voor bedrijfsruimtes die niet als kantoor gebruikt worden, zoals winkels, fabrieken en zorgcomplexen, geldt de label C-verplichting niet. Die verplichting geldt alleen voor bedrijfsruimtes met een kantoorfunctie. Ik noem ze even kantoorpanden. Niet ieder kantoorpand hoeft een C-label te hebben. Er gelden uitzonderingen voor bepaalde type gebouwen. Denk bijvoorbeeld aan een monument, een klein alleenstaand gebouw en een gebouw met een gemengde functie waarbij het kantoor minder dan 50% van het geheel vormt. En deze laatste categorie is een belangrijke, want hieronder vallen bijvoorbeeld distributiecentra, een groot deel opslag en een klein deel kantoor, en winkels met daarboven of daarachter een kantoortje. Terug naar de kantoorpanden waarvoor de label C-verplichting wel geldt. De hardheidsclausule kan dan enige verlichting geven. Je vraagt de Belastingdienst dan om af te wijken van de regels die in de wet staan. Kun je de investering in de verduurzamingsmaatregelen niet binnen 10 jaar terugverdienen, dan hoef je niet volledig te voldoen. Handhaving vindt op gemeentelijk niveau plaats. Er is een beleidsnotitie ontwikkeld voor het handhaven, maar iedere gemeente kan zelf bepalen hoe en wanneer ze dit doet. En wat kan een gemeente dan doen? Ten eerste een last onder dwangsom opleggen. Je krijgt alsnog een korte periode om aan de verplichting te voldoen. Ten tweede kan de gemeente een pand sluiten. En ten derde kan de gemeente zelfs de overtreders strafrechtelijk laten vervolgen. De gemeente zal in elk geval de eigenaar of verhuurder aanschrijven. En als een huurder bekend is, kan ook de huurder worden aangeschreven. Hoe zullen de gemeentes precies handhaven en wat voor een gevolgen heeft het ontbreken van een C-label voor de relatie tussen een verhuurder en huurder? Dat zal de komende tijd duidelijk worden. Volg je ons al, dan houden wij je de komende tijd op de hoogte.